En dan nog op het spoor. Tussen Dordrecht en Roosendaal rijden minder treinen door een kapotte bovenleiding. ProRail is net begonnen met het maken daarvan. Duurt tot een uurtje of 10. Vanochtend is de verwachting. En dan zie ik nog in de meldingen van het Vlaams Verkeerscentrum de E34 van Knokke naar Antwerpen bij Nelselen. En van Antwerpen naar Knokke ter hoogte van Maldegem. En dat is op dit moment de verkeersinformatie.